goedemiddag. Ik ben heel live niet, ik ben heel lang niet live geweest, hè. Maar mijn vier forgot die live. Want misschien want to staan op FB en ik ben ook een influencer, want soms kom ik ook praten, toch. Dus, sommige dingen moeten we wel over, soms staan niet om tak erover, toch. We kunnen niet bepaalde dingen laten, weet je. Wanneer er dingen zijn, dan moeten dingen gezegd worden zoals ze zijn. Dingen moeten gesproken worden zoals ze zijn. Mino loopt sowieso maar in lee, hè. Ik hou niet van bepaalde dingen. En niemand gaat mij zeggen, of niemand gaat voor mij bepalen wanneer en wie en waarover ik ga praten wanneer ik live ga. Nee hoor, no was maar niet bepaald niet, want van mij daar zo. Mine bepaald no was maar die ook toe no was maar. Ik wacht even, hè. Ik wacht rustig af totdat er een paar mensen zijn. Daarom ben ik ook gewoon openbaar. Ano kan dit zo dat bepaalde zijn ifsa in akkoord, dat willen wij gewoon als we zijn ook mensen aan het robben en tegen een live op FB. Als je over politiek praat, het maakt niet uit waarover je praat. Je mag, als je live bent, mag je praten over wat je wil, het is jouw mond. Zolang je niemand beledigt en je doet geen rare dingen, mag je live gaan. No, familie no wants me no maar tegen me bijvoorbeeld dat me no mag go live. Nee, dat gaat niet lukken. No, niemand. Ik wacht nog een beetje hoor. A long time, hè? Jullie hebben lange uno shimi mino go live lange. Nou, ik ben met mezelf bezig en met mijn gezin. Ik vind dat dat belangrijker is dan om steeds even wie is ik live, wie is itaki of inotaki. Ik kom vanaf 2017 met live, maar met live toch me want je tak bepaalde zijn veranderd, want ano no mi itaki. Mi itak vanaf 2017. En no wans maar ja no kan tegen me tak je moet stoppen met praten. Ik ga nooit stoppen met praten. Ja? Wanneer er dingen zijn, dan zijn er dingen en dan gaan we ook over dingen praten hoe als lek va de san dena so ho tak de sani. Mi pabotaki lek va kam sa dena precies zo in weer en na precies zo in taien toe. Daarom mi belop mi pa. Mijn vader was een man die respect had, abe respect die alles maar mi pa leer mi ook toe dat if wan chua gi lespeki, im ge ap chua alespeki baka. Mi pa leer mi tak if wan bigi wan gi lespeki, im man gi a bigi wan respeki baka. Maar mi pa leer mi ook toe dat if wan bigi wan broko alespeki gi, mag je het weer vrij doen. Maar mi no wan kon broko no wan lespeki, mi kon futaki. En if wans ma ap kan de een probleem naar mij of zo, het boeit me niet, dan heb jij een probleem. Ik heb geen probleem met niemand. Want als ik van misdoen, ja, stel, if me heb een probleem naar wansma, ja, if heel kotaki, fossi, if na 80 of 90% me wakamiti. Maar nu, mi energie, sami abi, mi ne las mi energie modo dat me wakamitisma. If te ufiri ushimi de owan seki, dan afuseki, te seki me sek baka. Ik heb geen filter in mijn mond. Kijk, ik zie, misschien me look op FB, dat misschien want to een video sa ego no. En misschien want sansa gebeuren met een kind. Het kind kan ook mijn kind zijn. Het kan ook een kind zijn van mijn buurvrouw. Het kan ook een kind zijn van mijn zus. Het kan ook een kind zijn van mijn nicht. Het kan ook een kind zijn van mijn vriendin. Ja toch? En toch heb je sommige mensen. Het gaat om een kind. En toch heb je sommige mensen. Vooral die influencers. Hè. Une vergiet taku abibching. Une vergiet taku abibching. Ja? Une vergiet taku abibching. Je kan kijken. Wees nou een meisje voor 17 jaar. Ja, jullie man, een meisje voor 17 jaar.
ik kom erachter dat ik jongen, wat ga je doen als man? Volgens mij, wat ga je doen? Zoeken de ouders op. Goedemiddag, Dada. Goedemiddag iedereen. Geen namen. Mensen, ik ben even live hoor. Sorry hoor, dat jullie even dingen. Dada, je nou een scooterobi soort man. Ook toe, hè. Nee, maar even serieus, hè. Mi vind asan die sifap toch. Jullie moeten deze berichten. Dada, kijk, je begint bakken. Kijk, word even serieus, Dada. Ja, word even serieus. Kijk. Mino wan contact over sniper. A herneembaar. Met me griezelig. Ik wil helemaal niet over sniper komen praten. Omdat hij nu, sniper is een verdachte. Begrijp je? Dan heb ik het over liever. Unu, sana influencer, uan sana samboom. Dat beter u abe over Apching. Beseffen jullie dat de Apching moest bevallen? Weet je dat de baarmoeder nog heel klein is? Weten jullie hoeveel hechtingen zo'n kind gaat krijgen? Hoe zat ik Apching redden aberen voor mij Apching dat hij? We taxen ze over snipen, maar over een slachtoffer, unetaki. In tegendeel, zou we doen aan een slachtoffer. Die een slachtoffer, een soort, hoe zeg je dat? Migado, 13 jaar na wan chain, wan tegen me tak ulobi meisjes, no nee. Hoe kan iemand met een klein meisje gaan? No wan bobby no de, no wan next no de. Hoe? Hoe haal je het in je hoofd? Het is verkrachting, het is pedofilie, het is alles wat als het hier heeft Igoluku in een wetboek. Het is gewoon verkrachting. Het is anatrobi wis apchin betegen. Ja, het maakt niet uit, het is een kind. Laten we stoppen met bepaalde dingen, hè. Te weet dat we sani, vooral if u dat ai, mi san to min. Ik kan taki buliberen, hè. Apching is nog steeds een kind. Pas Apching mopo uit wat ik zie. Amus be demipching. Ik wil niet veel praten. Ambem demipching. Jullie houden niet eens rekening aan een meisje, Samson aan een meisje. Lek hier die we kon dat we tak over wat verdachte. Die man is niet belangrijk. Hij was degene die donders goed wist waarmee hij bezig was. Sniper wist het toch dat wij konden. Heer de in plaats de influencer u abe over apchi. Dat luku zo aan san tek apchi jongen. Dat ko luku dat me luku influencer ook toen nasrana. Dat me denki u allemaal apwan san voor lul. Zij de mek wan unu ne denki dat ko go na apchi ouders kan de u kan de luku baka. Luku suma go na een waman go dape. Na Gerald Hardewijk. Dan zegt die meneer van dat het normaal is in de Maron gemeenschap dat kinderen tot 10 jaar nog vanaf 10 jaar. Dat wil zeggen, arregeren sansdong, arregeren falen toe. Want if arregeren si sa amanteki, dat wil zeggen de chief uno sa u abi, de chief uno no de bescherm. Ik woon niet in Suriname, hè. Maar ik praat voor Nederland en ik praat voor Suriname, omdat mi compati ben nasran. Dat wil zeggen, de chief uno sa we meki, de chino de bescherm tegen een soort rommel sandenono. Die kinderen zijn niet beschermd. Dus als je een kind hebt of je hebt kinderen, je moet je kinderen goed kunnen beschermen. Tegen de maatschappij, maar dit kan niet. Dit kan niet. Ik zie mensen die het goed praten van, ja, op 13 of ze is 14, het is goed nog. Zij wou het zelf en dit en dat. Hoe halen jullie het in jullie hoofd? Hoe halen jullie het in jullie hoofd? Jullie zijn ook moeders, boy. Jullie zijn ook moeders. Jullie zijn ook vaders. Misschien ik batak van mijn chimbrada ja. Dan mijn chimbrada op een meisje, mijn abib chim voor een leeftijd dat maakt niet uit. Maar dan mijn brada op een chim, sa op een leeftijd dat
Dan een vieze gore man, ik denk de man dat ik ba. Apchinuni lukuna so apchinuni ching, wampchinuni boy. Isa man gona wampchina, isa pomeski ati igi aski. Soms toch. Daarom van mij dat soms toch, ik wil niets te maken hebben met bepaalde mannen. Nee, vooral als je een kind ziet dat ik contact, oké, Ayana. En ik van mij op mijn kleindochter, ja. Me leer Ayana ook toe dat Ayana te Amsterdam, hij is like me. So. Ayana heeft ook een korte broek aan. Ik leer Ayana. Voor Ayana, wanneer je zit, moet je je benen dicht doen. Want je weet nooit per de dibride. Zo lees je de dibride, de let in die osso her, de dibride. Zo lees je te kwansma in die osso kontang. In een saptak nasma dat overnietig juk chingi. Zo lees je op wan mati. Op chinde gewoon bunanga amati. In een saptak na very mati dat edu de san nanga walop chinengre. Ja? If u kan doen san nanga chinengre, dat want dat u kan doen boomboe san nanga bigismato. Ik weet niet waarom jullie die man zoveel aandacht geven. Jullie weten die allemaal aandacht. Aandacht voelen dat beter. Hoe die abching aandacht toch? Om te kijken hoe we er kunnen helpen. Want dat kind heeft het trauma opgelopen, hè? En jullie zeggen, abching bewani. Zeker naar amma, zeker naar familie. Ze moesten eerder gaan naar de politie. Te wan san no mit you, na te san no mit unu, daarom mek u bek e bigi sot op FB. Omdat san ne mit unu. Te amiti, yo tak anders boy. Laat me jullie één ding zeggen. Hoor? Ik ben een voorbeeld van en ik schaam me niet om het te zeggen. Op mijn 14e jaar ben ik ook verkracht geweest, hè. Maken jullie geen geintjes met verkrachting, domme dingen, zeg. Ik ben ook verkracht geweest op mijn 14e, hè. En ik schaam me niet om het te zeggen. Het is me overkomen. Het is in mijn slaap gebeurd. Weet je wat dat met me heeft gedaan? Unosap ze op sananga apching, hè? Jullie weten unosap next op sananga apching. Jullie weten het niet. Weten jullie hoeveel hechtingen ik heb gekregen? Weten jullie het unosap next? Kom mi doen mit. Altijd met tegen toch. Beter te mi kong. Mi abe over mi minotak fusma. Want te komt op FB i lul over sma. Je kaasma ne omelisi. Dat is ma ik komt op uno. Ja toch. Altijd mi baru. Sam tegen altijd. Ik heb een hele leuke kant, maar Oesja Tras helaas toch? Jullie hebben het zelf gemerkt toch? Het waren al lang triggers wat ik heb meegemaakt. Mensen hebben me genoeg getriggerd. Dit trigger me. En dit trigger me gote in na mimma. En if je trigger me na mimma, mimiti, if me trigger me na mimma, ja, wakotatori even. If je trigger me, itakwansa voor mimma, mi pamipching. Je gaat me zo triggeren. Hè? En vooral if misschien die asanitsa asatra. Ik heb die mensen nog gezien, hè. De ochtend na mino bewan harismapoer uit Zeeman. Omdat ik met Ayana was. Anders zou het, is dat samino lobby? Mino loopt sma trigger me, hè. If it trigger me, mi be singen die uno toch overgiti. If it chocho me go chocho ibaka. Is die asansa amanda toe? Hoe denk nou een boom sanisa amandu, no? Jullie denken dat het normaal is, hè? Weet je wat dat is? Al a heel future, if Apchino tranga, Apchino op begeleiding, is de hele toekomst verpest. Weer een man. Die zijn stinkende vieze. Baka wamang sanoma hoor en fisti kasitoli in een broek. Baka wamang. Dat we vinden erg dat. Oké. Utak den boy voor men dape. De boy no be ma voor men. De boy no be ma dusani. Kan de moju wampching. Moju 30% kan de tatu apleti wan. If wan arrestant. Dik bana strafu. Dat you no horen voor naking. Oké, dat na punt 1. Toch? Maar van wat kan nga aman voor abob? Van wat kan nga abasi voor abob? Wat heeft hij? Want we lul inderdaad, we kaka ai sniper doet die. Test me etak over Brunswijk. Nooit we u reageer zo. Leg van u reageer over Assan voor sniper. Uno reageer zo, eerlijk toch? Zomaar keer de 400 zoveel sma in een binnenlandse oorlog na Moiwana.
Suma keer ding. Suma voor kracht om me ingis maar dat pena mooi wana. Nanga een mooi wana en mooi wana en van presidis ning. Nanga buskondres ma. Ube tapu mo voor toch? Ube tapu mo voor usje? No, ade nou mo voor door. Luku dat pe een voorbeeld. Is toch ook, maar jullie praten niet over dat. Maar die omdat het sniper is het iets klein, want hij is ook een influencer. Ik neem het niet voor hem op hoor, maar ik wil jullie wijzen hoe jullie een mindset is. Dat me zo doen hoor. Mine teke arkiboom, mine teke die sniper op jaren, mine teke die no een verkrachter op. Mina no een verkrachter anomati. If mi saptak you na een verkrachter, you na een pedofilie, doe dit aan dat na een ching. Ik ga niet met je bemoeien, want ik ben ook een kind geweest. Zo moet ik het zien. Ano te wansan dena wansma mo fodoro, dat je denkt dat asandat no opsa you nooit. Na asandat sa we denkt dat an opsa you nooit, dat juist je luku tak opsa wel nangai. We lul tumsi, we lul. Iga boyatas? Ay, thanks. We lul tumsi, omdat une sapsani, asansa amano do. Wis i luken go naar links, i luken go naar rechts. Het is niet goed. I luken langa. Iluke gwa baka, het is niet goed. Het is een kind. Wees actie bij de 70 jaar. Wees actie bij de 70 jaar. De actie don, de actie panje ding. Toch in mag go if you nou een man, you a boom boom verstaan. Want jij bent opa, je bent een man. En nog erbij, Luku is dat zeiden met me vinden echt vreselijk. Want man sa etananga om een vrouw. Ku abe over actie liever jaren, uliba maar. Amanda chifenkba. Beter uluku ere a trauma sa actie lopen op hè. Liever beter doe dat. Beter uluku a trauma na opperbeer voor je actie van. Oké, dus dat wil zeggen een kind krijgt een kind. Wat een meisje is zwanger toch? Ja. En dan nog bij ik go na actie na bij die zeiden met ino go na een condoom van if i denk dat ibo doe zo. Des machara wat actie kan siki ook toe abeka abwa siki dat siki toe. En meestal te de soort ziekelijke verkrachters te de doe de sandat. Die ne denk je de sandat jaren. Tak de kan siki i moest go na datra im luku want ka de insefi sam sanangai. Next to de sandati. Next to de sandat. Une denk je de sandati. Ik hou niet. Nooit was er ook op dat FB. Dat is zo met dat je doet de sandat. Ai. Mi missie be verkracht wa meisje of 9 jaar. I missie. Hey, ucha den boy daarom ik kom niet op FB. Teme kona so fuko saka steam po junu. Suma no lop so, get out. Get out. If uno lop so, get out hè. Get jullie out. Dit kon nooit, deze dingen gebeuren vaak. En dan wat zeggen ze? Te asa niet zak, maar je moet je mond dicht houden. Je moet het niet tegen vreemde mensen zeggen. Weet je wat dat met je doet? Hè? Weet je, is dat om een incest gebeurt na Sananang? Is dat om een incest gebeurt, ja? Incest gebeurt inderdaad na heel groot tapu incest gebeurt, ja? Maar no want in door ook te stop de rommel dat hij de soort man dat hij de soort toeka tot wist was die rastaman dat hij. De kise mooi, de boy voor a straf also. Hey, sorry hè, de boy voor a straf also, de boy slap. De kast stond op een tiki. Niet tegen bakken ze helemaal te kunnen maar schrijven. Ja toch? Jij net schrijven, jij hebt hier een pijn op je vier. Melvin, nooit, je weet wat dat ding is? Zo'n pijn, het maakt niet uit if de familie, als het zo gaat onder Boslands Creoolse mensen, als het goed zo gaat, dat wil zeggen, mevrouw Jenny Simons, u heeft een probleem, dat wil zeggen dat er heel veel pedofilie, verkrachting, dat jonge mensen, het kan niet in het binnenland. Dat is zijn school, dat is een grote ding. Hoe liep morgen in attend dat hier? Nee. Zolang is het dat je doet aan een je moet de bak in met mijn bombolo. Wat zat in een kapiteins? Want wat doen ze? Wat doen die kapiteins? Ze doen die absurd. Ze doen. Ze kiezen autotok. De bellen, de mofo, ik go in de go. Ja, klopt. Ja? Dada, kom met me trouwen. Na alinga me wachti olangak ba, ja? Kom, kutro. Kutro iri katak na Japon dismo weri. Wat tro, iwan tro dada? No spa wo tro. Iri katak na Japon dismo weri. Ja? Iri kana Japon dismo weri.
Dada, mina wan sexy bigisma era. Daarom dene loopt me ietsje, je begint. En mi sap weer micro si toch, dat zo leesi. In afdoe bisma next. Is shine ba. Het is toch ook bij jou dat de afwas van je taki. Hi buurvrouw. Afwas van je weri. Afwas van je doe je abisma se tegen ik ba. Klopt. Je nou sabi na? Klopt. Je nou sabi? Oh. Chinting bij je maken dus. Chinting waar je maken dus aan dat meetak. Altijd Yoshi wan bepaalde jazusu de altijd. Na je sap tak istranga isrefi en bepaalde mensen je moet ze niet volgen in liep ding. Klopt. Im liep de met grond tapu ona in een bemoei gewoon nanga de im liep de met grond tapu schreef roko nanga ding. Aan nature soort ding. Au soort wat een broodje kost. Want alles aan zijn natuur pot recht. Want alles aan zijn krom. Aan nature pot recht. Alles wat krom is, dat daarom niet op aan natuur. Aan natuur unoman bepalen. If no de shifaja om je graad dat de 38. If no dat kasan aan natuur tak wakti. Mi firi trouwen want to ace gi desma. Kouru watra boy. Desma fire tumsi. De katempo hei. Yo shifa alas maulo ishi. No asma no weer jas toch? Alas my fishi de weer sat buru kuteja. O de heri koulo. Ono. De soort bellen na. If na beya iwanshi. If na wet bellen iwanshi. If na blaka goy iwanshi. If na paars bellen iwanshi. If na oranje bellen iwanshi. Dan moet je vandaag zo snel mogelijk ugo na een sanderij. Dogo pa je ticket. Dogo uteku bij je ticket snel. Na waar is bureau dogo a sanderij dogo luku. If na bellen show iwanshi. Iedereen kan aan de weer sexy. Na jong koluku sani. In Suriname heb je geen naakte strand, maar hier heb je het wel. Klopt. Klopt. Ja? Het Anokan Elvin. Klopt, Anokan. Dus dan zei ze Anokan Jamine accepteren, maar in Suriname ook niet. Nee. Isabi toch, Anokan, dat is een biggie man, zei go naar zo'n soort meisjes naar beneden. Ja, maar nee, maar in de het gaat om bloed toch, want dat is de naai de meisjes, zo te zeggen. Dat de vierlijk de broed of de in de ski en vernieuw. Isabi toch nou een sansa, je kan het niet met je blote ogen zien. Koulo wiswasi bonuman, tingi bonuman, You know one bonuman dat toch, daarom ik de boy zoet de kiri, de na bonuman de weerboy. Toch de meid zoet de kiri, lek alata. Toch de mij keer ding. In luku om en ik de weerboei na en dat juist na de soort takruis was die bonuman dat de gide tra een man, de gide tra doe man de man sa doe echt bonsa niet de gide man dat shit. Sommige mensen ze gebruiken die cultuur toch om takke of bonu want ik weet het niet, maar takke zo. De gebruik cultuur like een kolen net of het een dekmantel is om hunzelf te dekken. Daarom gebruiken ze het. Ja toch dat je charity chinda pe. Ja, dat kan wel boosma. Nee, rekenen wel boosma. Maar voor een bonuman. Wat die van een bonuman kan was ons manak. No. Van een doeman. Je knap lukken gewoon dat. Je lek een doeman. Je knap dat je was ons manak. Mi was je a doeman ja zo tapa gro tapu. Nou wat rasande ni ede nee de doeman voor nou de wa lukken een san fatu. If Bobby de etelek isa talk merki sakatok isa potuba merki sakatok. Ik vind het triest en ik vind het echt triest voor dat meisje hoor. Hoe kan je naar de sansa weer doen? Ik vind dat de omsroto er. Dat wat nu wet moest komen of wat saneren dat omsroto er. Wat gaat er gebeuren? Wat zeg je? Wat moest gebeuren, want het is en doordat dit tak nou met andere woorden, omdat naar Boeskon is, maar dat wat is er, dan mogen die mensen niet bemoeien. Die mensen mogen niet bemoeien. Alles mam sroto. If nou een kapitein doen, if nou een basha doen, if nou een president doen, if nou een directeur doen, if nou een... Het maakt niet uit in sroto, zolang is dat tak iedereen nou een chin, ap chino de 18 ete sroto ding. Klaar. We moeten ophouden met die dingen. We creëren meer problemen in het land. Een probleem dekbaar. Am sroto. Sorry hè. Dem sroto, want ino kan taka don san dat Gerard Harderwijk ook toe popo mi, van mi dat grofu.
Ishaman dati. Sabes doen dat het pas toeren naar Derren Hardaway. Ik zou die man wegjagen als ik weet het. Bij mij, uno konanga zo don traditie tap meer, hè. Want is die traditie ook dat je een verkrachter bent? Want dan ben je een verkrachter. Zolang je met een kind onder, het maakt niet uit in welke of deze stam. Het gebeurt ook met die inheemse, hè. Het gebeurt ook met die inheemse jonge meisjes, hè. Jong de inheemse kapten nanga basha nanga de sandi si de tek depchin dat de tro nanga depchin. Te weet man kon dape. Ja toch dan af de weet man wap chisali. Dat weet man shap chinta kapche waka. Want zo begint het toch. Weet men zit oh. Ja ina dorp depche waka go nanga broeku. Ja, dat moet ook veranderd worden. Want hoe begikba, unaf abasan dat moro takwo waka nanga sobobi in dorp. Daarom ik de ma eluku dat de op een soort vieze idee. De spier een soort takrufacite de luku de chinengere. Me kwa spaka wan de gram chin mi da woshi sa mon doanga uno. Da woshi u kona mi chin tu. If ik kon nou eigenlijk in kies doodstraf. Want je keer op je heer jeugd. De zijde in om kies doodstraf. Op doodstraf nou. Hoe kon je weer play. Hoe is dat na bobo jongen. Koule boboyantjes doen gewoon in haar regering dape. Om met boboyantjes daarmee luku. De influencers dat ik kon. Dat de influencers zo amang we focussen zo tap op een sniper. Terwijl snipers doen. Hij heeft die krant gedaan. In plaats op pour alle de video, alle san een meisje ook te eluku. Une hoor rekening. Het is niet goed. Ik ben het totaal niet mee eens. Une hoor rekening dat het nog steeds om een kind gaat. Halen jullie al die fucking berichten weg voor dat kind, man. Abtje eluku toe toch? Hoe is dat zo trauma weg die abtje? Familie de nou aan zien. Buitenstaander de nou aan zien. Weten jullie wat voor trauma dat kind gaat oplopen? Dat je op zo'n smouw tak aan, maar nou als man no sene dat a pire futu. Een meisje wist abe pire futu 100. Ja? Julek man, julek vrouw is op tak in man doen sando. Het is een kind. Je weet het. Het is niet goed te praten. Mino wajere tak ai. Influencers ook. De influencers ook dat gewoon ai omdat amana mi mati apchin do disi. Mino wango a heel life ook to mino wajere mora sa yetaki. Mi aprespeki die wansma dat ik kon dat ik go om wapchin. En dat mi denki wachti. Stel je voor mi na bij de boom boom. Leg van mi op een boomband toch bijvoorbeeld bij wijze van spreken. Ik heb een hele goede band met Nadira toch? Dan Nadira ook kon de olip apje meisje of me voor 14 jaar. Ja toch, olip apje meisje of me 14 jaar. Dan was Anip Sananga apje meisje of me in me also voor 14 jaar. Ik ga gelijk naar de politie. Het interesseert me niet. Actie, aboyf me. Adoa ogri na een toepje. Mi tegen man te tak aan of wan faciëren. De scooter zoek me. Ik heb hem gebracht. Dan hoor je geen andere kinderen te pesten. Ja? Gelijk aan een pesttrapje morgen. Je gaat anderen met z'n 7, ga je 2 of 3 andere kinderen pesten. Nee, ik heb hem gebracht, want de bezoek en toch. Misser, ik ga naar politiebureau. Zo'n moeder ben ik. Ik ben geen no-nonsense moeder hoor, hoe ik hier ben hè. Ik maak al mijn geintjes te me komen met me grap op FB. Me sap sana wan grap. Nanga temi serieus is hij de soort sandisi. Hè? Is hij de soort sandisi. Houwe boy ons aan dit op FB. En plaats gewoon boom voorbeeld op FB. Ja toch? Voor zo'n samsa. Dat u denk je dat no. Is op sang. Warriors. Alla de filmpje. Een plein. Een filmpje van amamoro van je van de boy. If coming na de sand. Dat no. Kom met si wan trasan ko luku fa uka yep apchi meisje dati.